suara bersamamu Bapa. Jongstleden is in de ridderzaal in Den Haag herdacht dat de Molukkers 35 jaar in Nederland verblijven. Bij die gelegenheid heeft de koningin 7 personen uit de eerste generatie Molukkers die in 1921 voet aan Nederlandse wal zetten een herdenkingspenning uitgereikt. Vandaag is aan mij de eer om in deze gemeente hetzelfde te doen. De herdenkingspenning overhandigen. Niet aan enkelen van u, maar aan allen in deze gemeente die daarop recht hebben en die de wens te kennen hebben gegeven de penning te ontvangen. Op 25 november 1986 is terecht als een historische dag aangemerkt. Een historische dag in de betrekkingen tussen Nederlanders en Molukkers in Nederland. 31 januari 1987 echter is voor de gemeente Epe historisch van even groot belang. Want het is de dag waarop Molukkers in deze gemeente officieel het eerherstel krijgen dat voor hen te lang uitleeft. Dat is de kern van de zaak waar het in november in de ridderzaal en vandaag hier om gaat. Nederland, de Nederlandse bevolking, de Nederlandse regering brengen tot uitdrukking de gevoelens van waardering voor de inzet van deze Molukkers. Wij brengen tot uitdrukking mee te kunnen voeren met de ervaringen van diepe teleurstelling die velen van hen hebben gehad in de tijd rond de overkomst naar Nederland. Uitdrukking mee te kunnen voelen met de ervaringen van diepe teleurstelling die velen van hen hebben gehad in de tijd rond de overkomst naar Nederland en in de periode gedurende het verblijf hier.
Zowel op 25 november als nu staan wij gezamenlijk stil bij die gebeurtenissen en bij die ervaring. Zo willen wij gezamenlijk het verleden verwerken, het verleden afronden, om vervolgens gezamenlijk een toekomst in te kunnen gaan, te werken aan een nieuw perspectief. Het verleden verwerken betekent bij dat verleden stilstaan. Door middel van deze bijeenkomst geven wij er uiting aan te begrijpen dat wij de Molukkers, en met name de eerste generatie, gevoelens van teleurstelling leveren wanneer zij terugdenken aan het 35-jarig verblijf in Nederland en aan wat daaraan vooraf ging. Deze periode liet diepe sporen na. Sporen die een onmiskenbare invloed hebben gehad op de betrekkingen tussen Nederlanders en Molukkers. De minister-president heeft in dit verband gesproken van een valse start. Die valse start, zo zei hij op 25 november, heeft zeer lange tijd tussen ons ingestaan. Ja, zeer veel jaren, te veel jaren. In die situatie, zo kan men achteraf vaststellen, konden confrontaties niet uitblijven. Confrontaties die soms, ook in onze gemeente, een grimmig karakter hadden. Want er speelde nog meer mee. De Nederlandse overheid kon de politieke idealen, die onder velen, ook jongere Molukkers leefden, wel respecteren, maar niet erkennen, laat staan ondersteunen. Het zijn deze feiten die van invloed zijn geweest op de betrekkingen tussen de overheid en de Molukkers. Er ging en er gaat nog steeds een invloed vanuit op de positie die de Molukkers vandaag in onze samenleving innemen. Een positie die helaas niet kan worden aangeduid als gunstig. Ik denk daarbij vooral aan velen onder de tweede generatie Molukkers die werkloos zijn of terechtgekomen zijn in een nieuw isolement. Van die geschiedenis heeft de regering gezegd dat zij daar geen streep door wil halen. Die geschiedenis die is er. Men kan slechts proberen met die geschiedenis in het reine te komen, haar te verwerken om verder te kunnen gaan. Het is daarom zo'n goede zaak dat er initiatieven vanuit de Molukse gemeenschap zijn ontstaan naar de regering toe om te spreken over de maatschappelijke situatie van de Molukkers in Nederland. Thank you.
Manuhutu Ye.
Kua, dan Nyonya, dan Nohi, dan Hatu. Nyonya, Nanguru, Pezunai. Tuan Nyonya L. Siap kerabat. Tuan dan Nyonya Oli Batikawa. Nyonya Patilaya Sahintapi. Tuan dan Nyonya Patinama Satikawa. Tuan dan Nyonya